Hey, en wat heeft jou overtuigd om te tekenen bij de PSV? Extra nilletje? Nee. Yo, het is goed, vriend. Kom eraan. Hey jongen, hoe is het man? Goed man, met u? Hey, hoe ga je te zeggen? Jou moet ik zeggen. Hey, jou. Was je op tijd vandaag bij training? Ik ben altijd op tijd. Ja, ja. Zeker. Nu moet je even je kont... Nee. Nee, van wie is die auto hé? Deze is van Luc. Deze? Oh ja, Luc had die 850. Wat rij jij dan? Ik heb nog geen rijbewijs. Geen rijbewijs? Nog niet. Oh, ik zag je laatste auto rijden dan. Nee, ik kan niet. Wat voor auto wil je dan? Als je, deze is snel hoor. Ja, nee, een kleine ik auto. Ik begin gewoon met een kleintje. Ja, hè? Wat voor auto? Gewoon een 1-serie of zo? Ja, vast wel. Vast wel. Ben je een beetje autogek dan? Of ja, niet? Best wel, maar ik hou meer van Mercedes, man. We hebben BMW, dus. Mercedes, waarom dan? Ja, ik weet niet. Het is kut weer, hè? Ja, zeker. Gisteren lekker weer. En nu weer dit man. Woon jij in Eindhoven? Ja, nu wel, maar ik kom eigenlijk uit Nijmegen. Ja, Nijmegen, hè? Nijmegen. Vlak bij Arnhem. Je hebt bij NSC gespeeld, toch? Zeker. Wat, in de jeugd? Of, Ja, 5 jaartjes. 5 jaar? Ja. Oh, best lang nog. Ja, en hoe oud was je toen je hier ging? 13. 13 al? Ja, op en neer reizen toen? Ja, toen nog met de trein. Ging, ja? Ik ook, man. Ik moest altijd met de trein nog, jongen. Vanuit Arnhem naar Amsterdam. Nee, ja? Maar, ja. Ik was ook, hoe oud was ik? 13 of zo? 14? Toen ging ik naar Ajax, C1. Dus hoe oud ben je dan? 13 volgens mij. Ja. Ja, dus ik moest ook gewoon 5 keer in de week naar Amsterdam op en neer. En jij? Ja, ik moest het ook 5 keer doen. Maar ik zat ook even in een gastgezin. Oh, hoe was dat? Ja, ik moet zeggen, leuke mensen. Ja. Leuke mensen, echt. Maar uiteindelijk, ja, ik kreeg heimwee. Ik vond het niet heel leuk. Dus ja, kreeg je heimwee? Ja, toch wel. En hoe lang deed je erover dan, van met de trein en zo? Hoe laat ging je van huis, 's ochtends? Ik pakte altijd de trein 7:10, denk ik. Ja? 6 uur, kwart voor zeven de bus thuis, dus. En dan was ik 8:30 op school. Oh, dan ging je hier naar school, in Eindhoven? Ja, dat wel. Ja. Hier naar school, dus. En dan, tot hoe laat moest je dan naar school? School tot 2. Verschilde soms 2, soms 12. En dan gingen we gewoon trainen. Oké, okay. En dan moest je daar, kreeg je daar ook huiswerkbegeleiding en zo? Of kreeg je dat niet? Nog best meer, nee. Moest je alleen maar voetballen daar? Dus 2 keer per dag trainen of zo? Tussenmiddag eten? Ja, soms gingen we gelijk naar de club en soms gingen we eerst naar school toe. En dan naar de club. Dan hadden we 1 training. Ja, dus. Was dat van de week iets? Hoe ga je om met kritiek? Nee, maar Maarten van Heuvel is mooi vet, ik hou van die man. Hè? Maar hij zei toch dat jij een beetje te laat komt en zo. Ja, soms... dat heb ik gelezen. Ja, ja en hoe reageer je erop dat? Doet je dat niet, wat? Nee. Nee? Dat is ook goed. Ja. Dat moet ook. Toch? Ja, je moet niet iets ervan aantrekken. Nee, maar hij, ik denk dat hij het gewoon zo... Hij bedoelt het goed voor je, weet je. Hij weet dat jij fantastisch voetballer bent. Hij is echt een PSV-man, dus ja, nou, soms zeggen mensen dat. Maar hij meent het wel. Hij was mijn teammanager ook, hè, hier bij... Toen ik Ja. Toen ik bij PSV speelde. Zo lang nog. Ja, half jaar. Hij heeft altijd hier... hij heeft altijd bij PSV gezegd. Hij is nooit naar huis gegaan. Ja, speel met je hart, zegt hij altijd tegen mij. Speel met je hart. Speel met je hart, dat zegt hij nog steeds. Ja. Nee, nee. Maar is hij nog daar dan? Maar het is zeker nog daar. Is hij nog teammanager? Ja, zeker. Ja, hè? Zeker.
Oké, dus kijk, maar hij is gewoon. Dus, wat zei je tegen hem dan? Wat zei je tegen hem? Tegen mij? Nee, ik heb het niet met hem erop gehad, man. Wat dan? Ik kan het van hem hebben. Juist. Maar wat zei hij nu? Hey, jongen, kom die guys even bij me, jongen. Dat is hij, hè? Wat is een wereldgozer, echt? Ja, nee, maar het is echt een legend. We noemen hem president. Wat dan? President van de club noemen. Is hij ook onderhand? Heb alle banen gehad, die gek. Maar hij heeft alles al gezien. Maar het is wel een goede kerel, joh. Echt waar. Speel met je hart, zegt hij dat nog steeds? Ja, nog steeds, echt. Oh, ik zat altijd met Amrabat, altijd en Nuddin. Ik zei, Mert, speel met je hart, Mert. Speel met je hart. Godverdomme, oh, de bakken is, jongen. Oh, wat zit? Hier moet ik niet heen. Dat is echt mooi. Ja, mooi vet, hè? Ja, oh, dus hij is gewoon, ik dacht, want er stond bij, oud teammanager. Oud, is hij gestopt dan? Dus je bent hem gewoon tegengekomen. Maar zo is hij, hè? Recht door zee, geen gezeik, pam. Ja, echt gewoon, ja, maar ja, dat is mooi. Maar is dat niet besproken dan, zeg maar, onderling of zo, bij jullie? Zeggen die gasten ook niks van grappig maken? Van nee. Met teamgenoten, dus zeggen, hey, Mert. Oh, dat, nee. Ja, met Mart kun je wel dollen. Ja. Met Mart kun je echt dollen. Maar die gasten zeggen ook niks van, hé, hey, Isaac, daar heb je me. Hij heeft deze op je. Oh, nee. Volgens mij weet niemand het. Ik heb, het was ook niet zo groot of zo, voor mijn gevoel. Nee. Dus ik weet niet of mensen ervan weten. Ja. Oh, die zullen wel niet gelezen hebben. Die zullen het geld wel aan het tellen zijn alleen. Dat is niks. Hey, wat heeft jou overtuigd om te tekenen bij PSV? Extra nilletje? Nee. Peter Bos? Ja, ook. Je hebt een gesprek met hem gehad, toch? Ja, tuurlijk. Hij zei van, ik denk niet dat ik hem overtuigd heb ofzo. Of dat hij door mij, wat ik even goed zeg, ja, dat hij door mij getekend heeft. Wel, ja? Best wel. Niet per se met zijn woorden, maar ik bedoel, ik ken hem gewoon. Ik weet ongeveer wat hij van me vindt. En ik vind ook wat van hem. En dus, wat vind je van hem? Ja, goede training. Goed antwoord, jongen. Heb je jouw mediatraining gehad, Pink? Nee, ik kan goed met hem. Ja, goeie kerel. Ja, zeker. Hij woont bij mij in de buurt, Apeldoorn. Oh ja? Ja. Goeie vet, man. Hij was bij trainer van Leverkusen. Had ik hem ook in de auto. Ging daarheen. Daarna ging ik even lekker met hem eten. Biertje. Kreeg zo'n Duits biertje. Ja, echt. Mooie kerel. Ja, zeker. Mooie kerel. Ja, zo zie ik hem niet, man. Misschien als we kampioen worden. Oh ja, hij heeft wel die sigaar al gekregen. Hè? Hij zei toch, als ik win voor Feyenoord, dan ga ik een dikke sigaar open. Zo heeft hij gezegd. Ja, dat ik weet. Voelt je de media een beetje? Of, ja, best wel. Komt automatisch op je af. Dus. Ja. Wat doet je dat? Doet dat je iets, als je iets zegt over je? Nee, echt nul. Kom maar. Nul, hè? Gek genoeg. Ik ben blij dat ik ermee om kan gaan. Ja. Hoe komt het dat je zo cool bent? Ja, van wie heb je dat? Ik weet niet. Het hoort er gewoon bij, denk ik. Hoe oud ben je nu? 18. Net 18 geworden? Nee, bijna 19. Oh, je wordt bijna 19? In april. Heb je een haar op je zak? Vijf en toe. Heb je een vriendin? Heb je shit vergeten of niet? Oh nee, tuurlijk niet. Oh. Kijk eens, een tasje erbij, jongen. Louis Vuitton. Nee, dit zijn niet neppen, hè. Oh, heb je uitshirt? Ja, jammer, man. Ja, maar dit is het mooiste. Ja? Oh, man, vind je die mooiste? Ja, zeker. Oh, papa, die heb je wel getekend? Nog niet. Heb je stimf? Nee, is meer. Kunnen we ze dadelijk? Ja, natuurlijk. Kan je nog even een thuisshirtje erbij pakken ook? Ja? Wil je die er toch wel? Nee. Wat heb je met je eerste shirt gedaan? Eerste shirt? Nog niet ingelijst, maar ik heb hem wel. Ja, yes, natuurlijk. Iedereen erop laten schrijven. Ja. Hoe reageerde je familie op je debuut? Iedereen, mijn naaste familie, berichten, trots waren. Dus, ja. Dat was wel echt. Je hebt nog gekocht. Jouw vader en moeder zijn bij elkaar nog? Nee, dat niet. Oké. Mijn vader woont in Engeland. Oh, oké, meen je? En mijn moeder is gewoon hier, Nederland. Sierra Leone? Ja. Sierra Leone's afkomst bij. Ja? Mooi wat. Ik had een keer, vroeger had ik een speler bij ons in de jeugd, A1. Alfa Touray heet hij. Oh, beest! Ja? Zo'n kast! Zo'n kast!
Ik zeg het, kreeg ik een ruzie met hem. Oh ja? Ja, ik zat zo, moest ik huiswerk begeleiding, maar hij is echt sterk. Ik denk, shit man, ik kan me niet laten kennen toch. Ik weet, als hij gaat vechten, slaat hij me alle maar ik denk gewoon de bek naar expert. Hij liep me, what you say, fuck you, I fuck you, hè. Ik zeg, opgerotte gek, nee. Fuck off, we zijn weg, go away, man. Ik denk, oh, als ik een vastpak zo, waar ik liever niet kennen. En toen liep hij weg. Ik moest even bijkomen, een paar minuten gek. What you say, fuck you, fuck off. Dat is top. Hoort erbij, hè. En waar ben jij... Ben je daar wel eens geweest in dat land? Ja, ik ben er 3 keer geweest. En? Ik zeg dat de eerste keer dat ik ging, niet normaal. Mooi? Motiverend, ja zeker. Motiverend, ja? Daardoor wilde ik nog een keer gaan. Toen kon dat even niet. Ben ik wel uiteindelijk een paar jaar erop gegaan. Ik denk op mijn 15, 16 en 18 ben ik. Dus... Ja, mooi land. Ja. Wij zien dat nooit, hè, eigenlijk. Hè? We krijgen dat nooit te zien, hè? Die mooie dingen uit Afrika en zo. Wij krijgen alleen maar de slechte dingen te zien. Ja, te weinig. Ja, zeker. Zo is het. En heb je een vriendinnetje? Of een paar? Nee. Ook niet? Nee. Doe je niet extra trainen en zo? Nee. Ik train genoeg extra, maar doe ik niet extra kampioen. Ah, mooi boy, kijk op ze. Nee, ik hou me daar niet mee bezig. Je laat hun het doen, zeg maar. Je gaat gewoon op je rug liggen. Hé, met wie ga je om hier in, bij Ajax, zou ik zeggen? Oh, zo. Hey, wie had er nog meer interesse eigenlijk om te tekenen bij jou? Binnenlands of buitenlands? Maakt niet uit, allemaal. Voor wat ik weet... Ajax? Ajax ook, ja. Feyenoord ook. De rest niet. Nee. Buitenland, ik zag Atletico voorbij komen. Oh. AC Milan. Stuttgart. Mooi man, hey, niet interessant. Nee, uiteindelijk. Hey, luister, maar er was ook zo'n bullshit, tenminste bullshit, maar ik ga nu vragen aan jou. Of het echt zo was dat Feyenoord contact had gelegd een paar dagen voor de wedstrijd PSV Feyenoord. Is dat zo, is dat waar? Ja, dat voor het eerst of? Ja, ik weet niet. Ze wilden, dat weet ik niet. Was dat zo? Of was het daarvoor al? Nee, het was daarvoor eigenlijk al. Oké. Okay. Ja, want er ging heel verhaal toe. Heb je dat niet gelezen? Van ja, Feyenoord heeft contact gelegd met Babadi in de week van de topper. Of zo. Dus dat is niet waar. Misschien met mijn entourage. Hey, en wie is jouw zaakwaarnemer dan? Mijn broer is mijn zaakwaarnemer. Mooi. Zaken niet. Oké, en kan die goed tellen wel? Of niet? Ja, het gaat nog om kleine centen. Ja. Dus, zeker. Het is nog op één hand te tellen. Dus je bent nu tot 2028, hè? Ja, zeker. Lekker man. Heb je die tas gekocht van die eerste nieuwe contract gehad? Die had ik als cadeau gekregen. Van wie? Van hem, van mijn broer. Ja? Van jouw geld. Kijk eens broertje wat ik gezegd heb. Nee, hartstikke bedankt, Pink. Nee, zeker. Nee. Hij heeft het voor elkaar. Toby. Johan. Hey, luister eens. Wil jij 50 euro verdienen snel? Ja. Dan moet je even pijpen. Hey, luister. Ik heb iemand in de auto. Oké, maar kan je wat voor? Ja, zeg maar. Is dit voor opnames? Ja, Babadi in de auto. Oh. Oh, die ken ik niet. Nee, kijk, maar ik ga je ook 5 uur, ja? Is goed, later. Oké, dankjewel, jongen. Ik ben nog met jullie opnames. Yo, dankjewel. Thanks. Hij is zo van de eigenaar van de BMW. Oh ja? Ja, ja. Dan heb jij weer goed contact met hem. Ja, tuurlijk. Ja. Die sponsoren mij toch? Ja, hallo. Wil je 50 euro verdienen? Hey, maar nu zit je alleen hier, dus jullie gaan morgen naar Dortmund. Morgen ga je met de bus? Ja, we gaan met de bus. Ja, hè, lekker. Hij is niet zo ver. En dan lekker even een hotelletje en dan... Wat heb jij in je haar, gek? Curly, wat is dit? Nee, joh. Gel? Ik heb het gesponsord, zeg maar.
Oh ja, zo met. Ja, met zo'n. Ja. Ruikt wel lekker, man. Kom. Oh. Je bent wel een beetje zo. Modemannetje en zo, hè? Netjes, schoon. Ja, hè? Ja. Ja, mooi, man. Heb jij. In die kleedkamer heb je toch zo'n bad? Weet je hoe vaak ik daarin gezeten heb? Oh ja? Ja, man. Ja, maar de jongere jongens mochten er nooit in eigenlijk. Nee? Ja. Wij gingen allemaal met onderbroek erin. Maar weet je, die Noord in Amabad, die wilde mijn lul zo graag zien. Ging die onder water? Ik heb broek uit, daar kijk je, jongen. Oh, hoe kan dat? Hij raar, die Noord in, jongen. Gewoon een rare gozer, jongen. Wou niet mijn pik zien? Nee, dat gebeurt nog steeds. Ja? Ja. Hoe, wat zijn de kleedkamer grappen? Nee, kom op, man. Ik wil... Van alles. Wie is de gek? Til? Joey? Niet zeggen. Patrick kan er ook wat van. Van Arnold? Ja, mooi vent. Ik kan er wat van. Maar ja. Yeah. Is de kleedkamer gek? Jij bent rustig? Ik ben super rustig. Ja, hè? Zeg jij wel eens wat? In de kleedkamer? Heel wat. Heel wat. Of heb je stem thuis gelaten? Zo. Ja, dat vragen ze me vaak. Is dat dan omdat je net nieuw bent of is dat gewoon omdat je zo bent? Nee, ik moet zeggen. Je moet even aanpassen naar binnen. Ja, dat is het ding. Toen jij zeg maar bij het eerste kwam, tegen wie keek je toen op? Dacht je van, oh, nu speel ik met deze gasten, man. Ik moet zeggen. Luc dan natuurlijk. Ik had het met Noah ook. Noah? Test. Mooi vent. Hoe spelen, jongen? Doet goed, hè? En dat is wel een beetje. Oké. En als je zeg maar 11 tegen 11 of partijtje, wie is echt irritant? Jezus, man. Wie is irritant? Ja, maar je denkt van shit, deze gozer komt elke keer terug. Als ik hem voorbij ben, komt hij weer terug. Weet je, zo'n kuitenbijtertje, zeg maar. Mauro. Mauro, hè? Ja, hè? Oh, hij is irritant, hè? Oh, die is vervelend. Ja, echt een gifkikkertje is het, hè? Ja, zeker. Vooral nu die op middenveld staat. Ja, hij doet goed. Zo'n Verratti'tje. Hij doet het goed, hè? Ja, geweldig. Shit, als Saibari terugkomt, of... Wie? Let op. Wat is mijn telefoon? Ik ging net allemaal hoeren met Til. Let op. Hij was boos. Waar was hij? Ja. Til, wacht de handtekening. We hadden het nog niet door. Nee. Alsjeblieft. Kijk hem lopen. dus ik deed de telefoon vast. Deed hij zo. Ja. Toen toen zag hij erin. Oh, godverdomme. Oh, mooi, hè. Zo mooi, joh. Maar nu dan. Nu ga je zo, wat moet je zo doen? Want je moet zo terug, hè? Ja, klopt. Ik kan zo tekenen. Ja, gewoon een foto. Ik heb al getekend, maar nog even met de familie. In het stadion? Ja, in het stadion. Oh, leuk, man. En daarna gaan jullie lekker hapje eten? McDrive of zo? Nee. Thuis gewoon. Mijn moeder kookt. Ja? Wat eet je dan? Gewoon uit Sierra Leone of... Ja, wel gerecht uit Sierra Leone, ja. Wat is nou echt een, zeg maar, een gerecht uit... Sierra Leone, gebakken hond? Lekker, man. Nee, we eten het niet. We hebben ons lekkerst gerecht. Zit cassave. Cassave? Ja, dat is top. Cassave, dat is de groente toch? Ja. Ja, hè? Cassave. Oké. En doe je een beetje, wat doe je thuis, als je thuis bent alleen? Alleen... Gaat hij lachen? Ja, omdat ik dacht dat jij hem af zou maken, man. Nee. Nee, Jan de Rukken. Welke kijk je aan, hè? Ik doe dat niet. Zit je OnlyFans te kijken? En ik doe dat niet. Ja, doe jij wel, Viesrik. Je bent een vies mannetje, dat doe jij echt wel. Nee, maar... wat doe je dan thuis, als je alleen bent? Ja, ik kijk... Jongens klappen. Nee, ik doe dat niet, echt. Nee, natuurlijk niet. Maar grapje, ouwe hoeren. Nee. Jij bent een heel serieus jongen, volgens mij. Nee, dat valt ook niet. Ja, hè? Nee, maar wat doe je dat thuis, als je thuis... Slapen? Veel FIFA. FIFA wel, ja? Slapen.
speel je dan met jezelf? Nee, niet eens. Het is wel altijd het doel geweest, maar ik doe het veel. Dat was wel top toch? Als je jezelf zo in dat spel ziet, dat is toch geweldig? Dat is echt niet normaal. Wow. Ja jongen, dan zie je in één keer, dan heb je altijd gestreden om in, zeg maar, in de eerste te komen van PSV en in één keer zie je jezelf terug in de PlayStation spelen. Ja, dus toch, is toch, dan weet je van, oh hey man, ik heb het echt wel gemaakt, toch? Ja, ik zit er lekker in. Ja, je zit er lekker in. In de game, toch? Ja. wat voor meisjes val je? Ik kan op alles vallen. Ja? Ja. Als man een dikke reet heeft, zeg maar. Nee, ik val op gezicht. Gezicht. Echt? Ja, gezicht. Oh. Vind ik belangrijk. Oké, dus gezicht vind je belangrijk. En lichaam niet, dus. Hoort er ook bij. Ja. Maar het is niet zo, zeg maar, dat je op één type valt. Nee, hè? Nee. Dat komt niet. Ja. Een vrouw heeft gewoon iets waarvan je denkt van, ja man, dat is een mooie vrouw. Dat. Kijk je ook een beetje. Heb je Glory gezien? Glory? Nee, ik heb niet. Kijk je geen kickbox? Ik volg het niet echt. Waarom niet? Noah was daar ook, hè, Noah? Ja, klopt. Met meerdere jongens. Hij was met beveiliging, hij had eigen beveiliging, hè? Oh ja? Ja. Moet je wel vragen. Hij heeft het nodig. Hé, hey, Noah is top gewoon. Hé, hey, maar heb jij die dingen gezien van hem, documentaire? Nee, ja, ik heb niet gekeken. Ja, hoe vond je het? Ja, leuk. Ja, hè? Zag je hem? Hij is gek, hè? Met die doos. Ruim die fucking doos op, gek. Ja, hij is echt gek. Hij rijdt zo over die doos en laat die paar. Ja, zegt hij ook nog. Ja, nee, kijk maar. Nee, maar ik vond wel dat hij misschien na zijn carrière komt. Heb ik hem ook gezegd. Jong. Moest je na je carrière doen? Ja, ik heb gezond. Ja, dit, maar ja, dat boeit hem niet. Ah, ja, zo lekker is dat altijd, hè. Zo lekker door die natte dingen heen. Hey, maar ik vond het ook wel interessant, man, die documentaire, zeker. Mooi vet, joh. Alleen die doos die vond ik echt. Dat vond ik wel een beetje raar, maar voor de rest is. Ja, hij is wie hij is, dus ja. Je kan hem haten of hem houden, ik hou van hem. Maar hij is een goede speler. Jammer dat hij geblesseerd is. Ja, echt. Klote, man. Ben jij een beetje blessuregevoelig? Nee, hè? Nee, gelukkig niet. Zo, hé. Doe jij ook extra dingen, zeg maar, voor extra trainen? Ja, op zich. Ik ben nu ook een beetje bezig met om die faciliteiten te krijgen, dat ik, zeg maar, dingen thuis kan doen. Mm. Dus die horen er ook bij. Balansdingen en zo, een beetje buikspieren oefeningen. Ja, maar ook van die apparaten voor herstel, zeg maar. Zoals, die ijsdingen. Apparaat waar je je benen in zit. Ja. Zulke dingen, man. Stop je als je verkeerde been erin? Nee. Alleen met even afkoelen. Maar kook je zelf? Ik kan wel koken, maar ik kook niet elke dag zelf. Maar kook je, dus jij eet op de club? Ja. En dan s'avonds heb je toch weer honger, eet je dan niet? Nou. Wat eet je dan? Noedels? Nee, dat ben ik voorbij. Nee, ik doe altijd bakjes meenemen van Tuurlijk, van de club. Moeder of thuis. Wat krijg je bij de club? Krijg je nog wel eens. Toen ik kwam bij PSV moest ik afvallen. Ik had een jaar niet gevoetbald. Oh ja? Ja, en kreeg ze allemaal kroketten en dit en dat. En ik mocht niks hebben. Nee, wij krijgen dat niet meer. Nee, hè? Het is niet meer. Nee, dat is niet meer. Nu krijgen jullie gewoon gezonde dingetjes, hè? Ja. Dan neem je dan ook wel eten van de club mee soms, of niet? Ja, wel. Als ik bijvoorbeeld niet heb gegeten, maar gewoon naar huis wil, dus vraag ik gewoon of ik een bakje mee moet nemen. Ja. Hey, en nu wisselspelen, want in het begin speelde je. Ja. En nu ben je wissel, wat denk je ervan, wat vind je ervan? Ja, het is niet altijd makkelijk. Nee. Ik ben het wel een beetje aan het begrijpen, helaas. Maar in het begin moeite mee? Zeker. Ja, omdat je in één keer alles speelde. Je scoorde ook nog bij je debuut, hè, na 4 minuten. Ja, klopt. Dus dat is wel, mentaal is het heel belangrijk om zeg maar, op het rechte pad te blijven, snap je? Dat je met teleurstellingen om kan gaan. Niet herkennen als je wissel bent en dat je rare dingen gaat doen, zo, snap je? Dan gooi je eigen geld weg, snap je? Ja, dan word je op een gegeven moment weggezet als een vervelende jongen. Dan is het ook weer moeilijk om andere clubs te tekenen, weet je? Ja. Dus het is wel belangrijk voor jou dat je daar. Heb jij ook iemand waar je mee praat en zo als je ergens mee zit? Ja, ik heb wel een mentale coach. Oké. Okay. Ja. Hoe heet hij? Pablo. Let's go? Nee.
Pablo. Ja, dus hij, en daar spreek je mee als je zeg maar echt. Ja, oh, dat is goed, man. Dat is goed. Ja, dat moet ook. Wel lekker van je aflullen, man. Anders ga je ermee, blijf je ermee lopen, snap je? Dat is niet goed. Ja, echt. Daarom kan ik gewoon alles kwijt. Ja. Mooi fan ben je, man. Dan ga je zo afzetten. Dan ga ik naar huis, ga ik op de bank liggen. Wat een alleen met vrouwtje. Nee, vrouwtje. Vrouwtje, helaas. Mijn eigen vrouw. Weet je, heel raar, hè? Ze was naar Curaçao geweest. Mm. En toen kwam ze terug donderdag. En toen liep ze helemaal bank zo. Ik denk, hoe kan dat nou, man? Het is gevallen. Ik ben aan mijn stuitje gevallen. Ja, ja, Samo. Zo'n grote Antilliaanse klabaan is erin gegaan. Arme Melissa. Ah, oh, jeetje, Mina. Een lieve schat, joh. Ken je mijn vrouw? Ja, Melissa, toch? Ja, ja. Gewoon van naam. Van naam, hè? Oh. Topper. Oh, ik was zaterdag naar die, wat ik zei net, in die glory, vond wel mooi, man. Die Rico, ja. Jongens, echt een beest. Weet je hoe hard hij traint om dit allemaal, zeg maar, te realiseren, joh. Dat is niet normaal. Ja, dat is wel echt ziek. Ja. Zag je die klap die hij kreeg? Die achterwaartse klap? Heb je niet gezien? Nee, van, kijk, van Richter. Ik had een ander gevecht gezien. Welke? Ja, gezien. Alleen die klap van Anthony Joshua tegen... Die was eerste ronde, hè? Nee, tweede ronde. Oh, wel ja. Boom, die rechter. Ja, gek. Ja, maar die Joshua, jongen, als je daar een klap van krijgt. Ja, dat is niet normaal. Moet je karpje? Ik heb al een. Oh. Nee, ik stink altijd in mijn bek, jongen. Ik kon dat beffen. Ik ben echt mogol, hè. Echt een gek, jongen. Als jij met mij had gevoetbald, ik had jou helemaal gek gemaakt. Oh, ik zweer, ik had normaal, jou echt helemaal... normaal. Ik had jou zo... Echt niet normaal. Ik had gaat douchen, alles. Douche jij met onderbroek? Ja, zeker. Meeste boys. Is dat voor dat je bang bent dat iemand... Nee, is gewoon... Van geloof? Of is dat... Doet iedereen dat? Alleen die Hollandse jongens? Iedereen doet dat. Iedereen? Ja, iedereen... Maar wie gaat zonder onderbroek? Paarboys niet, nee. Nee, hè? Paarboys niet. Die Hollandse boeren, die denken, je hebt een dikke lul, jongen, laat me, moet je me zien, moet je me zien. Het moet mij niet. Ja, Pablo is niet. Til is ook zo'n vies mannetje. Ah, oh, zo'n mooi netje, jongen, ik moet zo lachen. Til en Joey, zeker. Joey gaat gewoon met die zwans van hem. Nee. Niet? Joey is met onderbroek op. Echt? De meeste douchen met onderbroek. Maar dat is wel apart, hè? Dat is niet gek, toch? Nee. Het was al toen, hoor, toen ik speelde, toen was het al een beetje. Toen werd het al bedenkt. Ja, ik was alleen in Italië, toen kwam ik daar, tekende ik bij Inter. Toen stond ik in de douche, toen kwam die Materazzi eraan lopen. Zo'n blote reet, ja? met scheergel en een scheermesje. Dus ik stond, zeg, hij douche, hij ging helemaal insmeren zo. Boe. Benen, alle, kont, alle. No, ik zo. Nooit. Ik zie hem. Nee. Ik dacht, wat is dit dan gek? Nee. Italian style. Ja? Ja, jongen. Voor de rest nog hobby's? Doe jij shoppen zelf of heb jij iemand die dat doet voor jou? Ik shop nog zelf. Oké. Nog wel? Ja, nog wel. Is dat, zo, is dat ook zoiets dat nu zo... Dat het, spelers, zeg maar, zo'n, hoe noem je dat? Zo'n bus. Yeah. Ja, dat heb ik wel. Ja, hè? Jij zit wacht op de nieuwe salaris, dan gaat het wel. Nee. Heb je wel eens gekeken? Ik shop niet zo heel vaak, hoor. Nee? Nee, waarom niet? Hans kan houden. Hoe oud is jouw broer? Mijn broer is 27. Oh. Is hij groter dan jij? Een stuk groter. Ja, hè? Ik zie het aan je broek. Heb je die van hem gekregen? Godzame. Oké. Ah, heel leuk. Nee, grapje. Heel leuk. Nee, dat is weer die stijl, toch? Met wijde pijpen weer een beetje, stijl, hè? Ja. Dat is wel mooi, ook met trainingspakje. Wel, hè? Ja. Ik heb ook eigen merk, maar ik krijg een nieuwe collectie, wat wel dik. Ook een beetje. Ik zou wel wat opsturen een keer. Top. Als je het zou kunnen dragen, dan zou ik wel een keer een 5-star rating hebben. Dat zou ik wel waarderen, man. Tuurlijk.
Ja. Moet het wel goed zitten. Ja, nee, tuurlijk. Daarom moet het ook goed zijn. Ja. Moet gewoon echt topkwaliteit zijn, geen gezeik. Die eerste was nu zo goed. Wel goed verkocht. Maar nu ga je natuurlijk, je maakt ook stappen in dat soort dingen. Wat zou je willen doen nog verder in je leven? Zeg maar, als je later, je bent nog jong, je bent 8, 19 bijna, maar wat? Na het voetballen. Ja. Zou je ooit trainer willen worden of zou jij assistent trainen of wat dan ook? Of... Zou je in het voetbal willen blijven? Ja, eerst zei ik wel altijd dat ik trainer wilde. Echt? Ja, ik weet niet of ik dat ga kunnen. Veel stress, hè? Veel stress. Je hebt niet echt... Je wilt voetballen, denk ik. Ja. Kan dat niet. Ik denk dat ik dat niet meer wil. Nee, hè? Na al die jaren dat je dat... Ja, precies. Heb je al gezien ook, weet je. Ook weer het wel draaien. Ik hoop dat ik gewoon klaar mag zijn. En gewoon mag doen dat ik ja, wil. Tuurlijk, dat je alles al binnen hebt. Dat je goed gespaard hebt en zo, dat je lekker kan leven, mooie gezin, mooie vrouw, precies. Kindjes. Ja. Ja, dat zou geweldig zijn. Zou jij zou je kinderen willen? Later? Ja, zeker. Veel? Is dat normaal bij jullie, in jullie cultuur, in Sierra Leone, veel kinderen? Ja, wel, maar ik zou er denk ik 3 of 4 willen. Is dat veel? Ik heb 5. Ja? 5, ja, kijk, zoiets wil ik maar eigenlijk. 5 meisjes. 5 meisjes? Ja, dit heb ik wel eens gekregen. Ik heb 1 dochter, die is 21, gek. Die is ouder dan jij bent. Oh ja? Ah, ja, man. Die oud is ongeveer mijn leeftijd. Welkom in de familie, pik. Nee, ja. Ik ben de ideale schoonzoon, echt. Ja, hè? Volgens mij wel, hè? Je bent wel een lieve jongen, oprecht en respectvol. Ja, denk maar, het. Maar, wel een likker, maar wel echt een lieve jongen. Hey, moet je nou in de regen wachten? Want ik pleur je gewoon uit die auto, hoor. Ja, gisteren. Nee, ik moet zo omgaan. 3 uur af. Grapje. Hey, maar zou je dan wel eventjes een stift kunnen pakken nog? Ja, natuurlijk. Zal ik dan daar even gewoon oprijden? Dan hoef je niet, kan. Hoef je niet door de regen, snap je? PSV doet goed, hè. Jullie spelen goed, man. Ja, God, spelen zo. Goed inderdaad. Maar jij ook. Maar elke positie is gewoon goed. Nee, echt, ja. Jongen, het maakt niet uit. Ook om in het team te zitten. He? Het is echt top om ja, voor jou ervaring, alles jongen. Hoe je die mentaliteit krijgt om te winnen en concurrentiestrijd en goede trainen, mooi stadion, goede supporters. Je zit wel goed hier man. Dit is echt een mooie, normale, rijke club. Echt. Ja. Je, echt goed gedaan dat je gewoon bijgetekend hebt man. Ja, dat is Peter Bos. Ga ik stoppen. Dit kijk. Zou hem wel kunnen zijn joh. Nee, dit is hij niet. Oh. Dit is Johan. Johan, wat kun je ook op? Oh ja, hij was ook wissel hè, fire man. Was hij boos? Boos om? Wat hij niet speelde? Hij is goed hoor. Nee. Is hij gepasseerd of geblesseerd? Een beetje weet. Nee, hij speelt zo. Oh. Jullie weten de dingen al? Als het goed is. Deze komt toch pas de week erop online hè? Oh shit, ik moest daarheen hè? Ja, maar niet uit, ik kan weer naar. Maar dan wordt je haar nat. Niet, wacht, misschien heb ik hier een stift. Nee, die heb ik eruit gehaald. Man. Nee, heb ik niet. Anders neem ik die shirt even mee. Ja, kun je dat? Zou je dat willen doen? Ja, top. Waar wil je nu? Hoe moet ik hem zetten? Ja, goed. Maar heb jij ook nog... Of in het rood. Heb je nog patas? Of? Nee. Ik denk het niet. Oude nog? Hele oude? Ik ben bang, maar niet. Oké, okay, is goed. Ik zet hem hier even neer. En dan wacht ik op die U. U? Brabant. Misschien ook. Maar in het rood of wil je ja, dit? Doe maar. Ja, mag, pak gewoon een stift. Ja, is goed. Moet ik een half uur wachten nu weer? Nee. Nu? Neem je tas en mee, anders haal ik hem leeg. Nee. Ja, ik neem hem mee. Je vertrouwt me gewoon niet, die gek. Ik ben zo terug. Yo, thanks. Een mooi ventje, man. Lieve gozer. Het is misschien een beetje fout gegaan, man. Wat dan? Ze hadden shirts te kort, zei dus. Oh. Ja. En nu? Dus nu heb ik deze gewoon meer. Die had je net toch ook? Ja, toch? Wat was het verschil dan? Ik zal die rode brengen, toch? Oh, maakt niet uit, man. Dat is toch goed? Toch? Dat was maar een grapje. Oh, nee, joh. Wat deer ik, man? Top. En die schoenen kunnen altijd nog. Hè? Die schoenen, voetbalschoenen, kunnen altijd nog. Ja, hè? Kom wel goed, joh. Nee, joh. Het is goed zo, man. Mooi. Dan maak even een snapje, Pika. Mag dat? Top, tuurlijk. Legend. Is die goed?
Nee man, je... Nee. Top. Oké, okay. Moet je wachten even tot je broeder is? Ja, hij zijn er 10 minuutjes. Dat is geen stress. Bedankt man. Ja, thanks man. Ja. Is goed. Kijk hem uit. Op.